Wetterinstituut Wetsers en de Dairy Campers in Ljouwert krijgen beide 90 miljoen uit de pot van de Zuiderzeeline. Het is de bedoeling dat Wetsers na 2016 nog eens hetzelfde bedrag krijgt. Het geld is bedoeld om de Friese economie in impuls te jan. Het gaat om honderden nieuwe banen. 12 sections van de Ljouwerter vleerbasis binnen 2 dagen lien in die harst in botsing kwam. Dat gebeurde bij een oefening op het Duitsland. Spotters hadden de piloten praten over een near miss. Yeah, we just had a near miss in the second pass. Defensie had het incident onderzocht. De ondervindings werden verspreid om de vlinders van Geerbrug in de landen. Voetbalclub Heerenveen neemt per direct afscheid van Youssef El Achoui. De verdediger had zo'n het seizoen 2010-2011 een contract bij Heerenveen en speelde 22 wedstrijden voor de club. Daarnaast werd er 2 keer een schoft verhierd. Eerst aan VVV Venlo en daarna aan NAC Breda. Het fabriek van Dunlop in Drachten draait weer. Juist middag brutst er een wilde staking uit onder het personeel. Na bemiddeling van de vakbonden tussen de stakers en de directie is het werk na 8 uur weer oppakt. Wat er voor maand geen nijakkoord leidt, wordt het werk op een deadline. Joen en vannacht kans op wat sneeuw. Het vriest aan 2 graden. Morgen meest droog waar, maar eerst flink wat zinnen en misschien een sneeuwbuiken. Het viel koud aan, maar 1 graad boven 0.